Provinciale Steerten had in december 50 miljoen euro beschikbaar steld voor de vernijbouw van Tialf. Maar daarmee is de topsportstatus van Heerenveen nog net wis. Ik wil niet zeggen dat dat niet goed genoeg is, maar het is natuurlijk wel erg belangrijk om de verschillende initiatieven naast elkaar te kunnen zetten. En dat is van belang om een goede keuze te kunnen maken, maar ook om uit te kunnen leggen waarom op een bepaalde locatie niet de keuze is gevallen. De provincie vindt de tender volslagen flauwekul, maar mat wil meidwaan om dagskans te maken op de topsportstatus. De concurrenten binnen Almere en Zoetermeer. Bij Deputaire Konst is er geen twijfel oer wat de wedstrijd wint. Tialf is er al. Tialf heeft de kennis, de know-how om het reetrieden, om een kampioenschap optimaal te faciliteren en te organiseren. Net alleen omdat er een ijsbaan stiert, maar ook omdat er een hele grote club van mensen is die zijn kampioenschap op alle mogelijke manieren gewoon voor elkaar krijgen kan. Dat het Zoetermeer net, dat het Almere net. En, net te vergeten, we hebben hier 50 miljoen kleerlezen om een nieuwe ijsbaan te maken. De KNSB en het NOC-NSF eerst dat er 364 dagen in het jaar ijs beschikbaar is voor de topsporters. Daarvoor moeten er 2 banen komen. Deze wedstrijd is nevens de provincie net te wijzen om dat voor elkaar te krijgen. De kan beter energiestutsen worden in het mijlkoor yield vinden bij bedrijven en het Riek. Ja, de KNSB zei wel eens in uw Friesland let op uw zaak. Ik zou het nou wilt in de KNSB zeggen willen, jongens, nou moet je op je zaak letten. Want met deze beauty contest, met deze gang van zaken, is het reetrieden volgens mij net gebaard. Maar is ik een optimaal resultaat in Heerenveen? Luidt net vergriep. Eind mei we duidelijk hokkerbaan de topsportstatus krijgt. De KNSB en NOC-NSF binnen der hastig mei omtrent 2016 al rieden we de mat op het ijs.